Zeg Job, in het afgelopen jaar is er voor jou echt een heleboel gebeurd en een boel veranderd. Een heleboel veranderd? Waar doel je op? Het lijkt wel een beetje of je carrière in een stroomversnelling is geraakt. Ja, ik mag echt van geluk spreken. Ik heb zoveel ontzettend leuke dingen te doen. Ik heb een succesvolle musical De Jantjes gespeeld. En natuurlijk een prachtige plaat uitgebracht die geschreven is door Belinda Muldijk. Tenminste, de tekst in ieder geval. Dus ja, ik mag echt niet klagen. En dan sta ik ook nog eens hier met dit prachtige weer op een vol plein te zingen. En ik hoorde ook dat hier nu dus straks de vrouwen straks voorbij komen met wielrennen. Dus ik vind het heerlijk om te zingen. En dat ik dan die kans krijg. En ook samen met de heren van Amsterdam ben ik dan ook heel veel aan het zingen. Dan sta ik volgende week zaterdag op het Rembrandtplein mee. Tijdens de Gay Pride. Dus dat is wel, ja, dat is fantastisch. In musicals zingen natuurlijk ook. Maar uiteindelijk vind ik het toch wel fijn om je eigen verhaal te kunnen vertellen. En dat kan met eigen muziek, kan dat. Dat musicalzangers echt altijd alleen maar netjes zingen. En dat altijd alles zo wordt gezongen. Maar dat is echt niet zo. Nee. Dus vroeger was het misschien wel zo, maar dat is niet meer. Ja, want is dat inderdaad een van die dingen die je zelf helemaal niet meer terughoort bij je collega's? Bij sommige collega's wel, maar die zijn ook van de oude stempel. Maar je merkt toch ook dat de nieuwe generatie, die wordt ook gewoon opgevoed eigenlijk met popmuziek. En ook de invloeden van popmuziek in de Nederlandse musicals, dat komt er steeds in eigenlijk ook. Dus daardoor komt dat hele opera gebeuren, dat valt eigenlijk weg. Welke invloed horen we in jouw eigen muziek? Heel erg de invloed van jazzzangers als Frank Sinatra, Michael Bublé, Matt Dusk. Eigenlijk die stijl die vind ik zelf fantastisch. En eigenlijk die muziek maak ik, maar dan Nederlandstalig. Want dat is er nog niet.